vanuit een bomvolle studio is dit weer Nathan Vreed. Mooi dat je er al weer bij bent. Ja, ze is volle meer als alleen een kapster. En daarom vinden haar klanten dat Bettina van den Berg ex-zakenvrouw van het Noorden wordt. En achter dat kern daar zit aan ze weer die mystery guest. Zeg wat hem weer bleed jou in Roelofs Roulette. Maar nou eerst lekker rauzen we door de wieken van Friesland. Ja, drok. Elke keer is altijd maar drok. Je hoeft me dan niet te vragen van, nou, hoe gaat het met daar? En dan zegt, wow, gaat wel goed, maar ja, ik heb drok. Drok er dus als soort van statussymbool. Van, nou, het gaat goed met mij, want ik heb het drok. Het is dus echt geen wonder dat mensen de laatste tijd op zich gaan naar die rest in bezinning en weer helemaal bij jezelf komen. En in Jorwert wil de stichting Nij Kleester u daarbij helpen. Van het weekend is de opening van dat Kleester Nije Stijl. Sietske Visser had dat haar man het initiatief daarvan om. Henk Kroes is de vastzitter ervan. Doe ik zelf ook wel eens eventjes in een klooster om bij te komen. En we praten ook met Annie Schilstra. Zou je het meestal dan weer op een hele oren wiezen de rest waarom in het leven? Dat doet ze net met leeuwen, maar met behulp van mindfulness. Ja, dat is mindfulness. Wie herhazelen wat het is, daar wist ik in ieder geval heel rustig van. Sietske, ik begin bij je, want ja, dat kleerster, dat is toch net samen wat. Ik dacht eerst van, dat wel, komt er weer een nieuw kleerster. Maar dat komt er. Het is er nog net echt fysiek. Maar ik wil van jou weten, waarom viel jou de missie om mensen weer rustig te krijgen? Ik denk, ze stond begongs maar in inleiding van drok. We leven in een maatschappij wat een heel stuk op ons oude komt. En ik denk dat er steeds meer behoefte is om tot die rust en die stilte te komen. Maar dat we de achteruitgang van het kerken, gong op snuintemoen, is natuurlijk erg inzetten. En wij denken dat er Moois Nijkleester een initiatief is om dat naar het kerken gaan, dat geloof weer op nieuwe vorm te gaan. Nou, je vertellen dan hoe rustig ben je nou op dit stuit? Nou, wij gaan snel natuurlijk iepen en dat er Joet de keuken nog plaatst is, dan wist je wel hoe het bij mij de stress in het leven zit. Stress wel een beetje, hè? Maar wij zeggen ik van hoe drokker het is, hoe meer rustmomenten als ik inbouwen moest, omdat ze die zelf oors helemaal, hoe raar maakt je kerst. Dus ik denk van, ik neem die momenten wel om rest te vinden. Ja, bij Nathan Vreed. Altijd zo'n heerlijk rustpunt, zo lekker in de weekend. Nee, maar hoe dat kleerster. Stel je voor, ik heb het druk en ik wil daarheen. Wat tref ik daarom bij hem? Op dit moment hebben we iedere waarschuwing een kleersterkuier. En dan kan je jezelf zien melden bij de kerk van Jorwert. En dan is er koffie en dan gaan we pelgrimeren. En pelgrimeren is iets oors dan gewoon een kuiertocht. Mooi pelgrimeren is toch mooi meditatief op wei gaan en zie wat er op die oude komt, met teksten of met stilte. En dan is de omgeving van Jorwert echt heel erg we zeggen nou ook de beelden ervan, hè, van het kleerster dat er komen, maar dat is een soort van animatie. Ja, dit is helemaal niks. Ja, dit is een pleers. Dit is helemaal net een kleerster. Nee, wat ik denk van nieuwe kleersters, heb ik wel iets zeggen dat het een kleerster nieuwe stijl is. Als de oude kleersters, dat is meer vaak naar binnen te richten gebouwen, wat een mooie binnentuin is. Dus nieuwe kleerster wil een rondte wezen, wat mensen verbluwen kennen, kwartier of langere tijd. En wat daarna men de wereld weer ingeeft. Dus men treedt net bij u in en is daar de rest van zijn leven. Maar komt een week of langer op adem bij u. Krijgt we naar je energie en gaat dan weer naar buiten. En ik denk een pleets is een hele mooie verbeelding, omdat dat in het Friese platteland past. Ja, en dan roep je over zijn maas om 4 uur van Bernd en dan maakt ze een soort van zelfkastijding doen. En dan net een volle eten. Nee, zij is het dus net. Bij ons was ik gewoon, de gang van het kleerster zit in een dooi. Dus er is een ochtendgebed en maar er is ook koffie drinken. In alle dagen zal iets van een wandeling zitten. Duurzaamheid is een thema wat bij ons weer omkomen zal. Dus er zal een verantwoorde lunch wezen of een verantwoord maaltijd. Ja, en Kroes is vastzitter van het hele spel. Ik wist helemaal net dat jou Savien, dat je het kleerster ingongen en dat je die rest fine zocht. Want je bent zo'n drok man. Zelfs als je pensioneerd bent, heb je nog altijd nog griezelig drok.
Ja, maar dat is de eigen kar die ik maatje. En gewoon omdat ik dat nog dan heb, omdat ik dat graduaal maai. Maar ben je wel eens helemaal rustig in Holland? Jawel, maar dan mag ik me wel echt zetten. En de beste manier die weer van mij altijd van gewoon op een fiets zitten gaan en dan naar je fietsen. Dan, dat is je omjouwing, je kent niks oors, dus je bent bepaald daarbij. Het fietsen is dan automatisme, dan mag ik net alles op alles zetten, maar gewoon rustig teruggaan. En dan kan mijn gedachten alle kanten uit. En dan kan ik een heel soort denken bedenken en heel goed ter rest komen. Ja, maar toch heel wel in Kleesters West. Jo, stiep je dit, je bent zelfs een vastzitter ervan. Waarom hadden wij van je iets aan Kleester, dat het even te druk wordt? Het hoeft net, maar het maai. Ja, maar waarom wil je het? Waarom wil je dat wij dat doen? Ik doe het Hinne en Sietske mij het idee-kamer doen waar ik voort enthousiast. Benamen omdat het we wilden mensen in uw landschap rondbrengen. Daarom is die pleert net voor niks kiezen. Ik omdat het bij u past, bij uw landschap past, bij uw hele omjouwing past. Wat heel uniek is. Ik heb zelf maar een groep naar Iona geweest, een periode. Schotland is dat? In Schotland is een van die hele lietse Schotse eilandjes. Daar is een abbey daar. En dat heeft een beetje hetzelfde principe. Maar dat hing het ook aan de Keltische cultuur. Wij binnen het Leeuwen bij ons is heel bot, ik bepaald door Rome. En er binnen een heel soort gebroeken en wijsten binnen vanuit het zuiden waar je hierheen bracht. Maar het ben net uw eigen. Wij willen dat graag in uw eigen omjouwing brengen. Nou, dat vonden we daar. Dat vond ik in Iona. Maar ik dat je daar maar zo'n een kuier maatje, dat je op dat eiland binnen en dat je daar volslijnt de rest komt. En dat ken je dan dus in Jorvetek? Dat ken ik in Jorvetek. Maar dat ken ik op een oren wijzen. Annie jouwt hier meestal trainingen mindfulness. Ja. Dat kan heel flauw wezen van wat is dat nou voor zweverig gedoe. Maar dat zult Griff net wezen, want heel veel mensen doen het. Die hebben te druk met Belly, met Facebook, Twitter, Dreuslip, neem maar op. Ja. Hoe krijg je mensen rustig? Wat is jouw trucje? Nou, eigenlijk krijg ik mensen net rustig, mensen krijgen zelf rustig. Als druk bent, dat het een heel soort met je eigen patroon te maken. En hoe beter je die zelf kenleest, hoe meer zicht je op je eigen patroon krijgt, hoe meer karast hebt om effectieve gedrag te vertonen. Dus om eens in rust te gaan. Maar heel vaak zitten wij gewoon in een automatische piloot en als we wat stress hebben, al wat al opmerken, dan doen we er een tandje bij. Want dat hier de vorige keer zo goed werken, dus dat doen we een andere keer. En kun je een voorbeeld nemen van iemand die het echt geholpen is, die het vierste drok hier over helemaal clear is? Ja, het heeft net alleen nog maar mensen die te druk hebben. Het is ook meestal faalangst, perfectionisme. Maar hier voorbeeld bijvoorbeeld, wat toch duidelijk wordt? Een famke die elke keer blokkeerde voor haar examen. En die had de training dien en die zegt dus dat ze haarzelf ompraten dat ze het net kon. Maar zij wie is zo druk bezig, dus zij zegt haar gedachtepatroon net. Nou, het is een hele intensieve training van 8 weken. Door die oefeningen brekst die dagelijkse patronen al. En daar krijg je al zicht op. Was het eigenlijk normaal gesproken dost. En doordat je er zicht op krijgt dus ik zicht op die gedachtepatroon. En ja, sommige gedachten ben gewoon net weer. Dus die les dan vervolgens voorbij gaan. Kunnen wij hier een bepaalde oefening doen met het publiek? Ik denk net dat het echt nodig is. Het is vrij rustig. Maar bijvoorbeeld hier in de meisken, eventjes de schouders wat los. Kist u zien 30, 44 seconden. Ja, maar dan geef ik even waarom hoe we kwamen weer aan. En de jousters en de vregers die van hoe is het met die? Ja, nou oké. Dat is, ik vreeg met die van hoe is het met die? Nou, ik voel me toch vrij wat besjoend. Okay. Zo dat het is. En iedereen die stelt hemzelf nog in de vraag hoe is het nou met mij? Standaard, normaal gesproken, zei het eigenlijk altijd dat het goed met die is. Omdat dat sociaal wenselijk is. Of maak ik wat oors? Moet je een bepaalde houding hè? Ik liet hij even gewoon in mijn rust. Oh, oké. Ik bemoei me er met mij. De uitnodiging is nou om precies te zitten te bloemen als sist. Niks te verhoren. Niks te verhoren. Zitten bloemen als sist. Als het comfortabel voelt, even de eigen te sluiten. En dan te filmen hoe het echt modi is. Maar uit je die hoe je dat, Kroes? Je best. Misschien is dus de neiging om te praten. Zie als dat littek is. Sorry, dat ken ik net, daar wil ik van vertellen. Maar de ervaring, dat is hoe het in voeten contact maakt met de groen. De meesten thuis kunnen gewoon ook even filmen hoe dat maar zelf is. Hoe zit je nou op een bank of op een stoel? Veelst als droegen we door de stoel. Waar is de beweging van die adem? En eigenlijk wie nou pas hoe het echt maar is. Dus als iemand nou aan die vraagt, maar hem de eigen weer riepen van. Als nou iemand aan die vraagt hoe is het nou met die,
Is daar echt antwoord op jou? Dus mindfulness is net de situatie Mag ik hem even verloren. terugkaatsen? Ja. Sietske? Hoe is het nou met mij? Nou, dit gaat mij krek wat te snel. Ja, die 44. Ze doet er 8 weken hoor. Maar, Ja. Ik vind het een hele mooie methode gewoon om te reis te komen. De verbinding met jezelf te maken, die reis in je lichaam. Want heel vaak zitten we ik heeg maar eens adem. Dus dat herken ik wel heel mooi. Ik vind die methode ook heel mooi om te gebruiken. Maar zouden we dat bijvoorbeeld bij Jim ook kennen? Want het is toch Nou, wel vrij wij religieus, hè? Protestantse mierskip zit erachter, maar Jelt. Is dit dan net te zweverig? Is dit dan net te nij? De mindfulness komt vanuit het boeddhisme. En dat op zich denk ik van, wij zijn net heel protestant en iedereen die dat net is, die is net welkom. Ik denk wij zijn heel erg open voor iedereen. En een methode zoals die mindfulness, dat aandachtig leven, kerst dat ik niet hem heb, van, dat komt in een klooster natuurlijk ik weer voor. Ja. Dat is gewoon mijn aandacht bezig met het. Dien je dat ook, sorry, hè, maar dien je dat ook toen in dat klooster? Dat je even nooit tochten van hoe stem mijn ankels en hoe viel ik nou gestremd in mijn lief? Dat weet ik net zozeer, maar het is wel, als je in zo'n ruimte bent, daar ga je heen. Hè, en wat voor mij heel belangrijk is, dat mijn gewone omjouwing voort is. En dat ik in een oren omjouwing kom en dus ik net ouleid word door dingen hè, van even zien wat ik op een computer ben krijgen hè, en wat is er bij de post en ik maak dat nog even doen, al milities ouwerkje. Nou, dat ga je net. Dat lees je alle keer voort. Maar wat mij bijgelijks het meest ergere, ik heb op een fietswest en toen zitten we aan de voet van de Himalaya, een Himalaya basiskamp. En daar zit een maar zijn mailtje. Nou, daar word ik helemaal raar van. Want dan denk ik, alsjeblieft, lit het nou een keer voort. Maar daarom vult het elkaar ook aan. Want het kan dus wat dat een keer juist elkaar heel erg mooi aanvullen. Als je even op retraite, wat ik een heel soort dingen op retraite wist best, dan kun je heel erg mooi bij jezelf komen. Maar daarna kom ik weer in het dagelijks leven. En dan neemt het weer roer. Ja, en juist, maar ik heb ook wel een beetje het idee van, ja, maar luister, er zijn heel veel mensen die succesvol zijn, die beuken gewoon door. Ja, misschien ben we wel zo groot dat we net die rest maar dan ben ik een heel soort mensen die omvallen. En dan ben ik een heel soort mensen die wel heel erg terugbeuken, maar net genieten van het leven. En dan denk ik, we nou in die stressvolle situatie, waar we nou al in zitten, maar de crisis, hoe kunnen we toch, maar een heel soort jeeldzorgen misschien, of orenzorgen, houd ik mijn baan wel, gaat wel goed met mijn bedrijf, hoe kan ik toch zorgen dat ik weer ruim blijf? Nou, dan begin je maar goed voor jezelf te zorgen. Maar dan moet je wel weten hoe het maar die is. Dus daar begint het maar. Dat is ik hetgene wat in het klooster ligt. Nou, hoe is het maar? Ja, dat zie je hem dus al hier zien in het klooster. Want sorry, ik moet helaas afsluiten. Okay. Ja, je moet de rest, dus zie je mensen die naar het klooster willen. Snijn, hè? Is het... Snijn hebben we de opening, dan is het om 3 uur de opening. Er gebeurt nog van alles. Er zijn nog kuiers, er wordt nog iets om de tafel dient. Er wordt nog een vuur gebracht van een oud klooster naar uw nieuwe klooster in estafettevorm. Dus het wordt snijn, denk ik, een hele bijzondere dag. En dan hoop ik dat we daarna echt starten kunnen. Okay, nou, je kunt nou ontspannen. Het zit op de website is alles te vinden. Ja, de website is alles te vinden, Koes. Mooi, ja, nou, succes met het vinden van stilte. De komende 20 minuten vind je dat je net. Want we hebben aanstaan in een minuut een oproep voor de Blues and Roll estafette. We rieden waar die mystery guest is. En nu is het tijd voor kapster Bettina van den Berg. Want zij is die of zij de zakenvrouw van het noorden wordt. In haar kapsel en in grauw doet ze van alles. Maar wat vooral opvalt is de zorg die ze jouwt om zieke mensen. Ja, dat is toch flink aan de gang, Bettina? Ja, het gaat mooi, hè? Jacqueline, zit je hier? Ja. Jacqueline, dat is net samen de reden dat je zit. Wat is de boon tussen je? Hoe kun je elkaar? Jacqueline en Ingelien, het ze me bellen. Zitten de jaren kunnen ze ziek weer. En als ik hier werk voor de leven koor, nou natuurlijk konden wij dat. En dan hebben wij wel een speciale baan mogen krijgen. Ja, want Jacqueline, hoe wie dat? Het is een hele speciale dag eigenlijk, wel een beetje een rotdag, hè? 26 oktober. Ja, het is Joert en Ingelien dat ik mijn eerste chemokuur krijgen, ja. Ja, want wat hiest? Borstkanker, ja. Mijn uitzaaiing. En gelukkig is het al je vertellen. Maar ja, en Ingelien, dat het begonnen is. Ja, nou dan krijg je dus chemo en bestraling en operaties natuurlijk. Ja, operatie. En dan valt op een gegeven moment dat hier uit. Maar hoe kom je dan bij haar in Grauw? Ja, via het ziekenhuis krijg je natuurlijk adressen. En ja, toch wil je dat in Grauw, nou Bettina, dat het goed wie. En ik heb bellen en dat slagen goed. Ja. Warme vrouw aan de telefoon en neem ik wezen. Zo'n gevoel hier wel, ja. Ja, want hoe gaat dat? Kun je alle dagen bellen weer? Ja.
Ja? Dan krijg je vaak de uitslag in het ziekenhuis dat je ziek bent. En als je een hiergist verliezen. En dan bellen ze mij of een van mijn collega's op. En het belangrijkste wat wij vinden aan de telefoon is dat we eigenlijk al het gevoel kunnen hebben van dat we er eigenlijk altijd van hun binnen. Dan komen ze bij ons langs. En dan natuurlijk hebben we het hier werk. Alleen het allerbelangrijkste is gewoon weer het warme gevoel. Ja, van de jongens, altijd AC4 is, dat je hem echt niet meer gaan verliezen. Dan ben we er van je. Nou, wat we eerst doen is eerst kennismaking. En dan lezen we alles uit. Nou ja, wat zit er te wachten? Dan komen ze ongeveer 2 rijden aan, letten we bij ons weer om. En dan geven we hier werk een posten. Gewoon het eigen hierin. Ja. En dan neemt ze hier werk eigenlijk allemaal naar huis. En dat is eigenlijk de minst leuke. Dat is wat we hier zeggen, hè? Ja, dat is en die poppen daar. Alle soorten en alle maten hebben dat bestellen. Welke liep op die van mij? Meer die er bovenaan. Hier is de lange hier, ja, want dit is die eigen hier weer. Dit is mijn eigen hier. Ja, daar ben ik wel heel blij mee. Ja, maar toen het op een gegeven moment gebeurt het dan valt het hier uit. Ja. Wat is dat voor punt in zo'n hele behandeling? Ja, de aanloop van wanneer is het gebeuren, wanneer is het moment dat het keelgiest. En dan op een gegeven moment is het besluiten van en nou met de Bettina Belly, want nou moet alles eruit, want nou kent het zo net meer. En dat... Is dat het gevoel nog waarom, Helly? Ja. Wat gebeurt er dan bij? Ja, nou, ik ben al dagen mee bezig. Alle dagen vleer ik steeds meer hier. En op een gegeven moment weer van, nou kijk net meer. Ik weer onder de douche en ik ging vogelnestje op een holle. Ik ging gewoon, daar heb ik er ook knipt. Het riek echt keel bovenop. Ja. Het zeggen net meer uit. Omdat stel ik begoest. Ja, straks bij de wasje en dan valt alles eruit. En toen wasje en weer een vogelnestje bovenop. Dus ik gewoon die dikke klutter, dus moest ik er ook knippen, was weer helemaal geen gezicht. En toen heb ik Bettina bellen van, ik ga geen hier meer hoor. Maar ze direct komen, zei ze, ik kan direct komen. Ja. En dan kan het ook, zelfs is het snijden? Ja, alles op snijden. Als je voorstelt op snijden, dan hier verliest. En de meeste kappers binnen een maandje dicht, dan kan je net weer als pastiens en de kappenkast om in hier weer klitten. En met helemaal in model knippen. En dan doe je dat vrij rustig, maar dan wordt het er al helle. Ja. Eerst een stuk met rauw knippen, ja, en dan komt het vervelende moment. Is toch niet aan de neus erin, hè? Ja. En dat is natuurlijk heel heftig. Ja. En dan, hier wil ik helemaal in model knippen. En dan komen de meesten 2 weken later bij weer om. Nou ja, het is hoe is het wasje, bevalt het goed, met dan een stukje jou. En dat gaat eigenlijk het hele jaar terug. Ja, zo verwacht je dat het in de ziekenhuis gebeurde. Dat dat iets is waar je net nog van naar grauw naar een kapster hoeven, toch? Nee, ja. Maar dat is het, hè? Dat is het gewoon zo, oké. Ja. En waarom loopt het ijs zo aan? Nou, ik zag Nelien bij Berinoverstaten in Grauw. En toen ben ik in het cel hier met hartverleden kanker. En dat heb me toch, dat was zo van, goh jongens, ik daar mijn droom mooi poorten heb, dan wil ik toch zien dat ik wat dwang heb voor deze doelgroep. Maar op een hele andere manier. En toen heb ik echt nagedacht van, wat wil ik dat ik later ziek zou wezen? Nou, dat het een mooi uitzien. En dat er iemand voor die is, ja, ik zwaar dat de boetekom gewoon altijd mooi is. Want het zien Lien was ziek en dan wist ook een ieder uit de running. En als no shows de meeste vrouwen die altijd lukt, die is toch redelijk terug met hun leven. En dan krijg je medicines in de misselijkheid. En dan was het eigenlijk dat die boetekant, dat is gewoon niet zelfloos. Die eigenwaarde. Dus dan komt het, is het zelf mooi maken, maar die huid dan. Ja. En ik zeg je die poppen, mooie lingerie, er zijn al een paar jongens van, wat krijgen we hier, Joet? Die we nog wat verheugd, maar dat gaat dus om wat oors. Ja, nou, ik heb dus 4 jaar lang hier verdiend. Dat doe ik nog steeds, ondertussen doen we dat met 3 collega's. En we zitten ook in het ziekenhuis van Lauwert zelfs. Ik kwam steeds met de vraag, god, het zou zo mooi zijn dat eigenlijk alles onder één dak kan. Zo is ik net een borstprothese kunnen leveren. Nou ja, die vraag die bloot bij die hingen. En toen heb ik de opleiding voor mamacare. Heb ik een jaar lang stage doen in Deventer. En toen hebben we ouder normaal de hele zaak opnieuw verbouwd. En ook lever ik dus borstprothese, maar speciale lingerie. En dat is speciaal? Heeft u dat ook? Ja. Net bij mij borstbesparend, maar ik heb ook lingerie nodig vanwege dat lymfevaten. Die ben ik kwijt, de lymfeklieren. En mij is net met smalle bandjes, net met de strak, met dus speciale lingerie bij Bettina. Ja, dus dan krijg je een complete pakket, dus dat helemaal lekker fris. Maar hoe belangrijk wie dat voor jou? Dat is de kaamst en dat er dan in je wie niet... Heel misschien net met die ziekte bezig wie. Nou, ik heb al hand en ik zag ziek en denk, maar dan Bettina, dan de week en dan was ontvangen en dan meid kom lekker bakje koffie, praten er even over, we gaan even aan de slag en dan kom ik weer fit en dan viel ik weer een stuk mooier, een stuk noffelijker. Toch in zo'n pocket dat is van. En is zij daarom dan ook een zakenvrouw van het hier? Want ik zeg meer een soort van zwartvrouw. Nou, ik ken net echt het zakengevoel nog. Nee, ik zeg haar als een zakenvrouw met mijn warm hart. Ja? Ja. Ja, ze komt het oor aan de telefoon, maar ze heeft ik haar product en dat kan ze leveren en dat kan ze vertellen. En, en hoe vol is het procentueel zakenvrouw en eigenlijk gewoon een hele levenskot van een vrouw? Nou, wees, het is gewoon hartstikke moeilijk, want omdat er een oorloot aan. Ik ben van mijn vakantie, toen ik op je terug een klant, van ik jou die op. Dat ik bliksem, dat is niks voor mij, ik ben maar gewoon kapper. Nou, toen ik een sms weer rond van, dat probeer ik nou maar eens.
Nou, en toen een aantal rondes ben ik eigenlijk wel eens strijd op dit moment. En ja, nou wordt het spannend. Ja, dus net een keihard zakenvrouw dus. Nou, dat is natuurlijk ook wel eens heel fijn om te hebben, toch? Ja, okay. Dat is volle mooier. Nou, bedankt dat je me hier kon wonen en mooi dat je die verhaal vertellen woest, want dat is belangrijk voor vrouwen die denken. Ja, zeker voor de medepatiënten inderdaad vind ik het heel belangrijk om te weten dat er nog meer is dan alleen nog maar het hierwerkje. Oké, en dan kiest Joen lekker op stapel, dus is het mooi. De make-up zit erop. Dus weten we wel een jong. Ja? Nee? We zijn de kroeg maar even niet. Ja, oké, dat keer mooi. Mooi dat je de kroeg een keer. Oké. Mooi, bedankt. Dankjewel. Je moet het trouwens ook even onder de tafel even maken, want het is nou tijd voor de mystery guest. En ik heb dus geen flauw idee wat het is. Het scherm gaat aansnoen en dan rieden wij mooi het publiek. Dus eventjes een paar vragen in de holle houden wat die mystery guest is. Kroes, ik begin met jou, want jou kan wel even een vraag stellen. Nou, stel eens een vraag gewoon. Ben je een man of een vrouw? Nee, dat mag niet. Het is maar ja of nee, zei ze. Oh, ja of nee. Ben je een man? Nee. Nee. Nou, heeft dat wat tevreden? Heeft dat een idee? Nee. Is dat tevreden? Ik heb wel een flauw idee. Ik denk dat het leuk is dat ik dat zou zeggen. Ik zeg hier een hele hut Scotje. Die denkt dat het alweer. Zitten jou in de politiek? Ja. Ja, Lutz Jacobi. Is het Lutz Jacobi? Ja. Ah, die weer makkelijk. Ik zeg het voor dadelijk. Nou, dit is leuk. Snel allemaal. Welkom. Ja. De meeste Lutz Jacobi, even een applaus. Doe je. Hoi. Hoi. Er zijn sommige mensen waarvan je denkt van, nou, die zoekt wel eens op die bank hebben. Daar wist al in van. Dat is een lekkere bank. Ja, lekkere bank. Ja. Ja, zitten we goed? Ja, kijk als toeshaast. Hij is hier al eens West, hè? Nou, maar net op de bank, Nee, hoor. toen lieten we nog die tafel. Is een zwierpeteer. Ja, zwierpeteer. Nou doen we het net. We doen lekker luchtig. Nee, ik zou Jenke maar in trouwens. Oh, nee, één vraag. Hoe is het eigenlijk bij de coalitievorming? Is het er roen of... Ja, was er wat. Ja? Ja, was is er wat. het secret information? Ja, krijg je volgens mij, denk ik. Ja, krijg je niks te jaren? Nou ja, wel wat. Want ik zie in de kranten nog ergens een vraagtekensysteem bij een ministerspost. Ja, maar ik ken nog de batterij leeg, dus het is fataal, denk ik. Oh, batterij. Oh, dus iemand eventjes even helemaal yin-yang. Nou, gooi er maar een slinger om. Dan maar zelf even draaien aan. Kom maar even, hè? Nee, een beetje... Ja, nee, Ja? nee, zit. Oh, ja. Die vond ik wel leuk op die joker, maar kleer. Okay. Dit is... Reet is... Doe les voor of moet ik het wel? Zal ik het wel? Ja, doe dan maar eens maar. draaien, ik lees voor. Oké. Reet is persoonlijk en wiet is wat maatschappij. En die joker, dat is gewoon voor... ja, nou... leuk. Zeg maar, dat kan alles wezen. Wie is toch eens leven boerinnen worden? Ja. Waarom? Nou, ik vind boerin, dat is zo, als boer sowieso is een heel mooi vak. Voor best altijd in de natuur. Ja. Maar ik veridealiseer het natuurlijk wel een beetje. Want ik ben groot geworden in de tijd dat mijn huid nog een gemengd bedroeg hier. Dus achter roggen, jippels en dat soort dingen. Brottenmeisjes moeten vliegen altijd. En voor ongeveer 80 kei. Maar de huidige boeren, die hebben trekkers. Kijk, zo'n soort flatgebouwen. Heel wat machinaal. Weinig mensen meer door de vlier. Dus het is natuurlijk allemaal wel erg verindustrialiseerd. Maar ik zou zo'n boer als in de jaren 60, 70, dat vond ik wel heel erg mooi. Ja. Zo is dan maar wel een boer zoekt vrouw? Nee. Of man? Nee. Boer zoekt iemand? Nee, dat vond ik een gezelligere manier om een partner te vinden. Ja. Oké, nou, gooi er maar een slinger op. Oké. Dus een wieten. Het komt op een kop verkeerd in de zwarg. Terug de marktwerking. Oh, ik viel een heel politiek verhaal omkomen. Ja, nou, ik ben het er wel mee eens dat als juist nou wat de marktwerking in de zwaar voor elkaar bedacht heeft, is in ieder geval dat er nou maar een heel beetje zorgverzekeraars binnen. Die hebben een danig monopolie. Er is terug de marktwerking een verzakelijking die een hele grote extra papier meeneemt. Ik ben bijvoorbeeld van mening dat we helemaal net een centraal indicatieorgaan zorg nodig hebben. Dat kan een verpleegkundige in de week en een huisarts ik doen. Ik denk dat er een hele grote gebeurt omtrent het betalen op basis van behandeling. Dat hoeft trouwens net specifiek vanuit de marktwerking de oorzaak te hebben, maar dat maakt het zorg wel heel duur. En ik denk dat we weer naar een vorm van zorg moeten, dicht bij de mensen. Ja, maar wat hebben we opgehouden dan?
Voor een groot deel wel, ja. En zit dat hier nou in het coalitieakkoord? Daar zit vast wel wat in. Maar heeft een klein tipje? Er zit vast wel wat in waar we mee ophouden. In ieder geval een klein tipje is dat we de zorgbetaling in op grond van onze inkomen, de zorgpremies. Dat vind ik al een hele eerlijke manier om samen de zorg boven wetten te houden. Oké, nou dat is dan iets wat lekt is hier bij Neet op Vreed. Dat is altijd wel mooi. Wie al lekt. Oh, nou heb ik net al heel lezen. Reert, hoeveel vragen heb je hier eigenlijk van? Soestel een make-over dwaan had het in carrièrekans vergrutterd? Nee. Een soort van Sietske 2.0, Sietske Koekjes 2.0. Nee? Nee. Nou, maar daar vrienden hier natuurlijk heel vaak in Nijswest. En nou, net altijd nee, wel leuk, hè? Hoe de media daar mooi omgaan, wat ze daar hoe zeiden. Ja, ik vond het best mooi. Ja, vond je dat? De media in Den Haag is natuurlijk wel een beetje... Er zitten wel wat oren-types tussen. Er zitten types tussen die gewoon... Ja, daar binnen van die... Hij is in de sport, hè? Jan Mulder, die we betalen gewoon alleen nog maar in een auto zeiken. Ja, maar het nou die jongens van Pauw Nieuws zeker? Ja, precies. Wat heeft nee, maar vertellen. Kun je daar een mooie anekdote van vertellen? Van die jongens wat ze dienen hebben? Nou, die ben wel leuk. Ja? Ja. Vertel eens. En ik moet zeggen dat ik Pauw Nieuws eerst... toen ze krek begon weer, dacht van, nou ja, wat goed cape allemaal. Maar het blijkt het eigenlijk toch wel dat helpen de jongeren, die zoeken altijd naar Pauw Nieuws. En die jongeren... Die binnen dit toch ik wel wat meer geïnteresseerd in wat er in de democratie gebeurt, wat er in Den Haag gebeurt. En ik denk van ja, zij brengen dat eigenlijk ook weer op een hele leuke manier. En ja, ik doe gewoon de dingen. Zat ik zien daar door. Ja, maar zoek net iets om die zelf veroordelen willen? Wat zou ik veroordelen? Nou, elke mens is toch het wel iets van zichzelf. Ja, er is altijd wel op iedereen wat aan te merken. Maar dat moest ik wel zeggen als een bijzonder mooi punt. Ik ben bijvoorbeeld heel steeds gekleerd met mijn bril. Ik heb nooit Audi, want dat zou je niet meer direct herkennen. Maar ja, dat denk ik van... die moeten gewoon een beetje stevig wezen. Ik bedoel... Geen gedoe. Nee. Lekker lutsen als lust is. Die stemmen te zwieren en er markeert van alles aan. Maar dat heeft ook wel een beetje charme. Maar ik herkende die wel voor het dadelijk. Oké. Ja, ik weet de stemvervormer niet. Ja, nee, die stemde het, maar gewoon in silhouet. Ja, maar je moet vooral wel, Rolf, denk ik, waar je goed mee vullen. Ik ben net van de heugen hakken en de mooie jurk. Nee. Als dat de reden is om bijvoorbeeld in een kabinet te komen, denk ik, nou, lekker een oor. Ja, oké. Laat mij maar gewoon luts wezen. Prima. Ja, gewoon lust, dat wie de slogan is, hè? Ja, precies. Draai maar even, dan zet hem dan even op die joker. Dat zou wel mooi wezen, hè? Nog een keer? Ja, doe maar. Beïnvloeden? Nee, dat is helemaal niks. Nou, dan doen we die wieten nog een keer. Dus maar gewoon een joker. Gewoon een joker, dat is toch wel leuk. Dat is een grabost. Stiekem baal ik ervan dat de PvdA maar de VVD in een coalitie komt. Ja, die kakkers erbij. Volgens mij hebben je die vragen helemaal voor mij maken. Ja, dat is ik natuurlijk. Ben je baas daarvan? Nou, ja, ze zijn natuurlijk de echte liberaal, is maar gelooft alleen nog in de markt. En de sociaaldemocraat, die gelooft erin dat de oerriet altijd toch sturing jammer. En op een aantal fronten kunnen elkaar misschien nog wel vinden. Maar als het echt alleen nog maar is liberaal en alleen nog maar marktwerking, dan zullen er een heel aantal punten zijn, juist op het terrein van zorg, maar ook op het terrein van werk, op het terrein van de hele VS-trone woningmarkt en zo. Dan ken het net oosten dat er in het algemeen belang toch overheidsbeïnvloeding wezen moet. Ja, en als liberalen dan het sinds maar in mij kennen, dan heb je wel een heel groot probleem. Okay. En ik ben er uiteindelijk toch voor daarvoor ben ik een sociaal-democraat. Ik vind dat we met elkaar in deze wereld, voor de mensen die gehandicapt binnen, die oud binnen, of om welke reden dan ik, moeilijke mij komen. Ja, en maar even hoe Mark Rutte, wat is er nou voor vent? Wie? Is Mark Rutte, is die nou, heeft hij een vriendin of valt hij op man? Geen idee. Ja, kom op, je zitten daar natuurlijk ook wel zo te praten. Nee. Dat interesseert me echt helemaal niks. Nee. Is het een leuke man? Vind ik gewoon net een interessante vraag. Is het ook een leuke man? Hij is heel leuk, ja. Waarom? Absoluut. Omdat hij altijd joviaal is. En dat heb ik natuurlijk louter als een zagrijn. Ja. Dus, en hij had ik zo'n dat ik de mooiste stem hier van het parlement. Oké. Hij kent bij een stuk. Nee. Oké, nou, de laatste vraag dan van mijn kant. Wanneer is het roem? Nou, ik denk dat Orde Wieke een heel lijn is. Oké. Ja. En dan zit Lutz net op het bordes? Nou, misschien sta ik wel op het des, maar misschien wel net met de regering. Oké. Nou, bedankt. Oké. Voor die komst hier even een applaus voor Jacobi. Ja, volgende week weer een nieuwe mystery guest.
Wat het is, dat zullen we dan wel zien. Nou gaan we eerst naar de minuut. Oh. Ja, de minuut. Rock'n'roll. Ja. Of net? Rock'n'roll in Ljouwert? Vertel, wat gebeurt er? Zeker weten. Nou, we hebben in Café Scooters, hier in de binnenstad, hebben we een blues- en roll-estafette. Dat doen we nou ook voor het 8e jaar. En dat is gewoon, muziek is mooi, muziek is leuk. En dan bij elke vrede en zaterdag hebben we live muziek. En Anno die ken ik al hier en die, we moeten even wat waar zijn, we moeten weer even bezig. Ja, want waar ben deze man? Dit is Anno van Werf op gitaar en Rick Meijer op gitaar. En die jongens die spelen al wel hier in de muziekscene in Friesland. Zo verschillende dingen. Ja, ze tikken, krijg een blikje bier even naar achteren. Ja, dat jat er ik bij. Hè? Dat is een beetje rock'n'roll. Ik ben echt een rock'n'roll man. Ja, ik ben put op stap wat zijn echt voor de spelen, dus ik ben altijd wel onderwijs. En Rick had al vroeger bij Jan Gero speelde. Anne van der Werf zit met zijn eigen band Wijmer van der Werf. Daar spelen ze ook hier in. Ja. Dus de meeste en mensen... wat is dat estafette verhaal eigenlijk? Het estafette verhaal. Ja, wij gewoon ooit een keer die heel lang, zondagen lang. Gewoon elke dag live muziek, elke dag gewoon bands programmeren en dat werkt heel goed. Maar ja, toen we het naai en dat het naai er oud was, ja, dan werd het wat minder. Dus nou, op een andere manier. Ja. Dan zijn we gewoon of 1 dag of 3 dagen. En dan hebben we de keuze maken om 3 dagen te doen. Dan gewoon 3 dagen muziek op orendagen dan normale dagen. Het zit erop. Dus, Oké, bedankt. Succes ermee. Ja, dank u wel. Ja, nou, dit wie Nate Vreed. Voor deze keer je hem echt een mailtje sturen, dan kun je lekker een oproep van. Dit wie Nate, onnaai wie Vreed. I don't want you to work all day. I don't want you to be sad and blue. I just wanna make love to you. I wanna